Beste kijkers en luisteraars, vandaag gaan we iets heel anders doen, de wereld op zijn kop. Want normaal staat Deria hier achter de camera om haar Oxygen kunstenaar te filmen. Maar vandaag staat Harriet achter de camera en zij is op bezoek in het atelier van Deria in Hengelo. En het is ik denk dat het een oud schoolgebouw is. Oh kijk, daar is Deria. Hallo, ik denk dat het een oud schoolgebouw is met een hoog plafond, hoge ramen, mooi licht en heel veel dingen om te zien. Dus we gaan zo meteen Deria interviewen en vragen stellen over haar kunst en haar drijfveren. Nou, dan ga ik eventjes hier opzij kijken. Want bij binnenkomst viel mijn oog eigenlijk op een soort universum. Het heeft iets van een landschap, maar het heeft ook iets van een laboratorium. Volgens mij, je gaat daar iets doen. Ga je iets in beweging zetten? Ja, dat wil ik doen. Ja. Dit is een soort machine die ik ook eventueel een toevoeging kan aanbrengen. Dus het vernieuwen. Dat ik opeens met een ander beeld kan combineren. Aha. Wellicht hebben sommigen dit gezien in een andere vorm. Dat kan. Want ik pak ook mijn oude beelden en daar doe ik iets mee. Net zoals zeg maar in de techniek heb je vernieuwingen. Dat doe ik dus ook met mijn machines. En zo transformeer je steeds ook dingen? Ja, precies. Aha. Ik zal hem even in werking zetten, want het heeft verbinding met dit werk. Ja. Zeg maar, die ik samen heb gebracht. Ja. Niet samen heb gemaakt, maar wel samen gebracht. Dus eigenlijk maak je iets onzichtbaars zichtbaar, Klopt. maar wel in jouw eigen beeldentaal. Ja. Zie je dat ook voor je of ontstaat dat terwijl je met het materiaal bezig bent? Eigenlijk allebei. Want eerst heb ik heel veel input. Dan heb ik allerlei dingen zeg maar, gelezen over iets wat er gaande is. Soms ga ik dan schilderen. Dan begin ik gewoon ergens met dat beeld in mijn hoofd. Die nog niet afgewerkt is. Maar dan laat ik me gaan. Heel procesmatig. Dus dan ben ik aan het schilderen. Hey, je weet wel, het moment van oké, nu moet ik stoppen. Dan stop ik, maak een foto van mijn werk. Ah. Want waarom doe ik dat? Want ik weet niet op het moment dat ik aan het schilderen ben wat er met mij gebeurt. Dat weet ik achteraf. Meteen even hier aan de wand kijken. Want zulke soort krabbels maak jij. Alleen deze zijn uit de middeleeuwen, denk ik. Ja, daar is eigenlijk waar de wetenschap is ontstaan. Bij alchemie, dat gaat over het vinden van goud. Maar dat is niet zo, want alchemisten waren in hun tijd al bezig met een elixir. En elixir betekent een middel voor eeuwig jong blijven. Tegelijkertijd is dat ook een soort middel voor onsterfelijkheid. Want daar waren de alchemisten ook op zoek naar de steen der wijzen. Een geheimzinnige substantie die het lood zou doen veranderen in goud. Dit zijn eigenlijk lichtgevende objecten. Je hebt het over het licht. Nou, hier gebeurt ook van alles. Ja, dit absorbeert eigenlijk licht. Dus als het donker is, geeft hij een bepaald licht. Oh, dat is mijn fascinatie over die cellen die in ons lichaam een hele minuscule licht afgeven die wij niet zien, maar die er wel is. Ja. Je hebt het over cellen en ik zie hier allemaal, hoe heet dat, petribakjes? Ja. Waar ze van alles op kweken. En hier zie ik de mooiste kleuren en de mooiste vormen. Echt heel fraai. En je bedoelt er wel iets mee volgens mij, behalve dat het heel erg mooi is. Nou, wij zijn nu heel ver met de techniek, hè. Maar ik weet zeker dat in de techniek, in de wetenschap, biowetenschap, krijg je een catalogus te zien. En wat voor een soort hart wil je hebben van binnen? Ah. Wil je een hart hebben die op een hart lijkt? Of wil je een hart hebben die jij zo vorm geeft? Misschien te futuristisch, maar dit is onderzoek naar cellen, hoe je vorm geeft. Aha. Bijvoorbeeld. Dus het zijn allemaal stamcellen die nog iets worden aan de hand van jouw wensen. Maar misschien zijn we over 50 jaar zoals wij eruit zien, nostalgie. Ik sta er niet versteld van dat je ook je lichaamsdelen gaat laten manipuleren. Dus dat we een ander soort mens gaan creëren. Ben je een soort boodschapper, een soort waarschuwer? Of is het toch meer echt puur de fascinatie en je verbeeldingskracht die ermee aan de haal gaat? Dat je daar als kunstenaar iets mee wil doen? Ik denk allebei gewoon. En net zoals het onzichtbare zichtbaar, het ontstaat bij mij. Dus dan heb ik die drang, dan lees ik iets, ga ik op in datgene. Het raakt me heel erg, die verregaande ontwikkeling, maar ik moet er wat mee doen. Ja. En dan gaat er iets borrelen en hoe kan ik dat in mijn beeldtaal opvangen? Ja, ik zag net, we kunnen het zo wel even pakken misschien, een heel mooi boekje liggen. Want je hebt ook samengewerkt met een biomedicus. Nee, hoe noem je zo iemand? Klopt, biomedische wetenschap. Ja, misschien was het voor jou moeilijk om de wetenschapper te volgen, maar kon de wetenschapper jou wel bijbenen? Eigenlijk
eigenlijk hadden we heel veel overeenkomsten. Aha. Want ik wist zelf niet dat wetenschappers ook heel erg vrij kunnen denken. Het is niet altijd zoals wij zien, methodisch, wat die wetenschappers doen. Maar het begint ergens in de vrije geest. Ik zal je zo ook laten zien, omdat je gefascineerd bent. Ik zal ook een prototype van het werk laten zien. Nou, je hebt dit mooie intrigerende model van een kunstwerk. Op de een of andere manier, ik weet niet precies waarom, maar ik weet niet wat het is. Maar ik heb wel een associatie met dat het iets lichamelijks heeft. Dat het met ons iets te maken heeft. Misschien ook wel met wat er in ons hoofd zit of binnenin ons. Ik herken niet zozeer dingen, maar het is meer zo dat het voelt alsof het met een lichaam te maken heeft. Of met ons denken. Ik zie allerlei draden, vormpjes. Dit heeft ook iets menselijks, maar ik weet niet wat. Het doet me ook een beetje aan Louise Bourgeois denken. De kunstenares, en die zou dit dan heel groot maken. Hoe groot is het in werkelijkheid? In werkelijkheid is die ongeveer 3 meter. 3 meter. Ja. En die is dus geplaatst op een plek in de universiteit in Maastricht. Ja. En dan hangt het, heb ik begrepen. Het komt van boven. Ja, dus van het onzichtbare metafoor die continu terugkomt in mijn werk, wordt het zichtbaar. Ja, dus dit eigenlijk wat we hieronder zien. Ja. Maar hier zie je hem ook zoals hij in de ruimte zit. Klopt. Met die schildering op de achtergrond ook. Ja, want schildering, net zoals het schildering wat je net zag, daar kun je niet voor oneindig een machine neerzetten. Maar als metafoor heb ik wel zeg maar een soort zuurstofslangen die naar het plafond leiden. Dus dat die wel zuurstof ergens vandaan krijgt om dit allemaal te kunnen doen. Maar wat doet hij dan? Het laten groeien, het laten regenereren van botten. Regenereren? Ja. Van botten? Ja, want dit is een hele nieuwe technologie in de biomedische wereld. Zij geïnspireerd door de natuur, die hebben ze toegepast op de cellen, op de stamcellen, maar dan nog alleen maar op de dieren. Die stamcellen, daarmee hebben ze een bepaald soort keramiek, want daar komt die keramiek ook vandaan, want daar werd ik door geïnspireerd. Want keramiek, precies, is ook een aardemateriaal, komt ook uit de natuur. Ja. En die gebruiken zij eigenlijk om die cellen te laten doen wat ze willen. Dus die cellen die reageren op die stukjes keramiek input, dat ze opnieuw een bot moeten aanmaken die door een kankergezwel weg is gehaald. Dus een cel die gaat dan denken. Hoe mooi is dat? Ja. In de wetenschap voor je gezondheid. Dat is heel mooi, maar ik kan me natuurlijk ook voorbeelden voorstellen die we misschien niet willen, wat je daar ook mee zou kunnen. Zijn er grenzen, denk jij? Ja, grenzen zijn mensen die in dit geval kritisch daarop reageren. En ik reageer op mijn manier. Ik kan zo dadelijk wel een werk laten zien waar ik reageer op die verregaande technologie. Ja, dit is een werk waar ik die angst op een zoete manier wel tot uitdrukking brengt. Op een zoete manier? Nou, een zoete manier en die vrolijke kleuren. Dat zijn wel kleuren die ik wel vaak pak. Pastelkleuren, dat zijn wel mijn kleuren die ik wel vaak gebruik in mijn werk. Zwart komt ook wel voor, maar zwart hoeft niet altijd angst te benaderen. Nee, zeker niet. Maar ik zie daar ook een kooi en dat vind ik al een beetje beangstigend. Er wordt iets eigenlijk gevoed in een omgeving waar die niet meer vrij is. Aha. Want hier, dit werk is geïnspireerd op een werk van Elon Musk. Zocht hij namelijk een proefpersoon waarin hij een chip kon plaatsen in de hersenen en dan via de computer continu te laten simuleren. Dit is wel de toekomstverhaal. Dit is verregaande technologie. Dat beangstigt mij. Denk je dat er ook een soort creativiteitschip kan worden ontwikkeld? Het blijft raadselachtig, vind ik. Of je echt pure creativiteit dat helemaal kan redigeren. Ik ben het helemaal met je eens. Of dat gaat lukken als wij de natuur gaan beheersen, zegt de natuur tegen ons stop. Raak in de war door jullie beheersing, stuurt die corona. Want corona is daar een heel goed voorbeeld van, denk ik. Wij zijn wetenschappelijk zo verder, maar we wisten even niet wat we met corona moesten. Dus de natuur zegt, ik ben groter dan jullie. En dat moeten we accepteren, denk ik. Ja, jij staat daar heel mooi en ik zie, als ik dan naar rechts kijk, ook een ontzettend mooie figuur tegen de wand staan. Heel bijzonder. Hij heeft een bijzonder verhaal. Dit heeft gestaan een paar jaar terug, ik denk zo 8 jaar terug, bij Sint-Lambertus Basiliek in Hengelo. Dan kreeg je 1 pilaar waar een heilige op stond. Binnen? In de kerk. Een pilaar. In de kerk? In de kerk. Ja. Ben je wel eens geweest in Nee. Dus dan had je van die zuilen, hele grote zuilen, waar een heilige op staat en daar moest je je op laten inspireren. En dat ging op alfabetische volgorde. En ik eindig met de Z. Dus dan kom je binnen bij Sint-Lambertus Basiliek en dan ga je eerste, tweede, derde. Nou, uiteindelijk kwam ik ook bij de eerste. Iedereen had een heilige waar ze de inspiratie op konden loslaten.
En bij mij stond er zo'n plankje met een lijstje u erop. Dus ik ging naar die priester. Ik zeg, waarom heb ik geen heilige? Hij zei, nou, toen was het geld op. Nee. Ja, of je dat toeval noemt, had zo moeten zijn. Dus er is geen heilige, ik moet er één creëren. Juist. Dus ik hoef niet te inspireren van een heilige, ik moet één creëren. Nou, ik ging erop los. Zo. En zo ontstond er een heilige. Toen dacht ik van, oké, mijn heilige is gecreëerd. Maar ik ga ook een ode uitbrengen aan mijn overleden broertje. In 85. Die is tijdens de operatie overleden. Dit zijn zijn schoentjes. Maar ik dacht, dit is wel een mooi moment in een kerk. Niet dat ik christelijk ben, maar ik vind niet erg. Alle religies hebben iets moois. Ja. Dus of het nou een kerk is of moskee, maakt mij helemaal niet uit. Hier wil ik hem herinneren. Wat bijzonder. Dus zo is dit samengebracht. Maar heeft die mens, of die figuur, heeft die dan ook met jouw broertje te maken? Of is het een idee van iets anders? Nee, dat is de heilige. Of wat is de heilige? De heilige, hoe ik dat heb voorgesteld, is dat hij verbinding heeft. Dus alles heeft verbinding met elkaar. In dit werk wil ik dat ook weer uitdrukken. Er zweven allerlei soorten dingen door het atmosfeer die er echt zijn. Ja. En die wij ook niet zien eigenlijk met blote ogen. Aha. De trillingen, de verbinding met het universum. Dit is een figuur die iets groters is dan mijzelf. Vandaar ook groot neergezet. Maar die geen gezicht heeft. Nee, dat zit er niet in, nee. Maar weet je wat het gekke is? Dat heb ik nog helemaal niet gemist. Want wij dragen dit allemaal namelijk in ons. Als je het wil zien. Aha. Of voelen. Hoe je het ook wil uitdrukken. Iets groters dat we niet kunnen uitleggen. Want het was wel iedere keer, oké, dit moet weg, dit moet bij. En dan ben je in een soort trance eigenlijk. Ja. Totdat het na wekenlang klaar is. Dan zegt het vanzelf, mijn werk stopt. Nu ga je weer verder. Ja. Het heeft ook iets futuristisch, toekomstmens. Ik denk dat het ook te maken heeft met alles weer. Hè? Al die informatie die ik opsla, die ik interessant vind. Waar ik door gefascineerd ben. En die wordt dan weer vertaald in beelden. Ja. Maar heb je de heilige ook een naam gegeven? Ja, natuurlijk. De titel is Homo Universalis. Een goed voorbeeld hiervan is Leonardo da Vinci, die een kunstenaar was, een uitvinder en een ontwerper. Dat is het beste voorbeeld die ik kan bedenken. Het is heel intrigerend. Het is een heel mooi werk. Maar ik had iemand bij de open dag, die wilde dat heel graag hebben. Zo. Maar ik verkoop hem. Nee, ik kan me voorstellen. Heel gek, want het is nu toegewijd aan mijn broertje. Ja. Was niet mijn bedoeling in eerste instantie, maar dit gaat niet weg. Nee, dat is heel mooi. Ja. Heel betekenisvol. En hier heb je een hele mooie kast met hele kleurige werken. Die ook wel heel erg doen denken aan cellen of iets wat je onder een microscoop ziet. Je kan er een beetje in verdwijnen eigenlijk. Ik hou van met materialen te spelen ook. Hè? Hoe reageren ze op elkaar? Oh ja, dus die elkaar misschien afstoten of juist in elkaar. Hier zit ook een beetje iets ruimtelijks in. Ja, klopt. Ja, die rol. Dat intrigeert me al de hele tijd. Wat is dat? Buiten, in de open lucht? Ja, digitaal eigenlijk afgedrukt. Oh, oké. Maar het is een heel mooi werk. Het zijn hele zwevende, drijvende, bewegende, trillende elementen. Aan de ene kant is het een soort eigenschap, een soort sensibiliteit, gevoeligheid, een intuïtie. Maar het is ook iets intellectueels, een visie. En ja, je moet natuurlijk ook het karakter hebben om vrij te durven zijn, je weg te gaan en de kunstenaar-onderzoeker te blijven. Er is toch best veel voor nodig om aan al die eigenschappen, om daar trouw aan te zijn en om daar iets mee te doen. Heb je heel mooi gezegd. Dit is ook een heel apart iets. Ja. Het heeft ook een beetje iets van een sieraad. Ja, heeft hij ook. Kijk. Daar is nog meer. Ja, dat klopt. Kun je daarin laten zien? Want wat is er voor materiaal eigenlijk? Dit is eigenlijk vilt. Dit zijn draagbare moleculen. Zo heb ik ze genoemd. In dit geval, dit is een armband. Ik heb een beetje geëxperimenteerd met laserprinten. Dit is 3D vormgegeven in een computer. Dit is een broche. En dat is het leuke daarvan. Dit wil ik eruit. Dit vind ik mooier zo. Zou ook kunnen. Dus je kan hem zelf vormgeven. Dit zijn de overblijfselen van al die geprinten. Dacht ik van, oké, dit is mijn laboratorium. Hier ga ik nieuwe cellen ontdekken. Eigenlijk heb ik met dit materiaal geschilderd. En telkens ontdek ik weer nieuwe vormen
die wellicht ook weer terug kunnen komen in mijn werk. Ja, alles Dus- heeft wel een relatie met elkaar. Ja, en zo werk ik continu. Kijk, hier is het ook weer, heb ik ook een soort uitprobeersel. Wat gaat dat met dit werk doen? Zo'n cellengroei. Wat mij heel erg opvalt, dat zie ik nu hier in dit object, maar ook in die sieraden en ook in die restanten. Hier zit geen begin en geen einde aan. En dat vind ik wel een hele mooie symboliek over jouw werk eigenlijk. Ben je op een soort stroom bezig, waar je af en toe inspringt en dan iets doet op die stroom en dan drijft het weer verder en dan wordt het weer iets anders. Dat zie ik ook gewoon letterlijk in deze vormen. Wat mooi samengevat. Want dat is ook zo. Want soms is het moeilijk om, ja, maar wat doe je dan? Want het zijn wel allemaal aparte, het zijn geen aparte, voor Nee. mij zijn het geen aparte Het dingen. is een lijn. Wat jij zegt over het oneindige in mijn werk, dat is ook wel zo. Het is een soort zoektocht naar de verbeelding van het oneindig onderzoek over het waarnemen en wat we nog kunnen waarnemen.